Een eindejaarsfeest met de jeugd van tegenwoordig in een zo goed als uitverkocht 013. Kerst is net voorbij en de knaldrang voor oud en nieuw kan even worden getemperd. Het optreden van 's lands meest bekende hip-hopgroep wordt een feest, maar wel eentje dat pas laat ontbrandt. En dat terwijl de jeugd geen opstartproblemen zou moeten kennen. Met hun vele neologismen van de afgelopen 13 jaar en een arsenaal aan hits onder de arm bestijgen Willy Wartaal, Fabriao en Fiese voor het grote podium. Ze verrijkten de Nederlandse taal met zinnen als Loeso in de ski, een parodie op Luisie in de ski van The Beatles, koetsjes rippen komen hard en de wereld is weer plat, ja. Op je bollebips na. Het optreden in Tilburg is dan ook grotendeels een feest der herkenning. Die textuele wazigheid wordt muzikaal even eigenzinnig omlijst. Er is donkere trap met zware bassen, voortstuwende elektro en er zijn invloeden van de jaren 80 disco te horen in het werk van Bas Brom. De ruggengraat van de groep is deze geweldige producer die alles uit zijn apparatuur kan halen, maar hij wil dat live net iets te vaak doen. Haast ieder nummer kreeg zo'n verlenging met opzwepende, instrumentale techno-beats. Dit soort intermezzo's duren lang en halen. Ondanks het hoge aantal beats per minuut, toch een beetje de vaart uit de show. Steek die hele stad in de fik. De briljante taalvondsten van de drie rappers worden op die manier een beetje overschaduwd door de momenten waarop de muziek wordt opgepikt en er allerlei bliepjes aan worden toegevoegd. Toch is het smullen voor de fans, want van elk album dat de jeugd ooit uitbracht, komt muziek voorbij. Het hypnotiserende akkoordenschema van Torpedo. Te vinden op het eerder dit jaar verschenen album Black, staat bijvoorbeeld haaks op het slowjamachtige witte wijnmuziek. Maar het allerlekkerst gaat het publiek op het blokje krakers dat het eigenzinnige kwartet voor het laatst heeft bewaard. Lees ook de recensie van Black, de jeugd rapt nog steeds komisch over uitgaan. Steek die hele stad in de fik, let's motherfucking go, rap Fabriao op de trage trapproductie van Ik kwam haar tegen in de moskit. Hij zegt er niets te veel mee, want het feestje is definitief los. Met Gemist en Buma in mijn zak heeft de jeugd ook 013 in hun zak en dat blijkt nog maar de opmaat naar de grande finale. Tijdens de vertolking van de formule gaat het publiek compleet uit zijn dak op de stuiterende beats. Wat het volgende hoofdstuk is in het verhaal van de jeugd van tegenwoordig is een mysterie. In het persbericht van hun laatste plaat Anders was te lezen dat het laatste Nederlandstalige album van de groep is. Met de Engelstalige Detroit technoklapper Let That It's Out hebben ze in ieder geval in Tilburg al een voorproefje gegeven van een eventuele internationale carrière. Hopelijk blijven ze ook in het buitenland even jeugdig.